De Tjerkestrette in de Westereen is eens wel ta on een opknapbeurt. Liek als de verlengde stationstrette die het al een metamorfose ondergien had. Er zijn wat obstakels doorgebracht. En daar moesten de mensen wel even wat aan wennen. En toen ben ik wel eens even, dan wordt hier net van de oren even wachtje. Nou, dan zijn ze, oh wat is dat hier? Wat een puinhoop hier. Maar ze zijn er nog een beetje aan gewend. En de onwijnende zei ik wel, er werd minder gebruik maken van de lange loren. Nou ja, dat weer dus echt de opzet. Een beetje van de onwijnen. Dat er minder verkeer langs kwam. En vooral het vrachtwagenverkeer. Dat was echt een probleem. En nou, dat was weer natuurlijk echt een groot probleem. We hadden nu weer wat winter. Nou, en dan zodra de winter weer voort weer erop dooi. Nou, dan vliegen de klinkers bij wijze van spreken achter de auto's aan. Dat zou meer weer het er. Dus er moest echt wat aan gebeuren. En dat geldt direct voor de Tjerkestrijd. Er is een paar maanden alleen even de grootste garten wordt verholpen. Maar deze Tjerkestrijd, daar moet ik nog wat aan gebeuren. En we zijn nu in Peteer, ik met de gemeente. En ik ben er even in bij namens Dwarbelang, met nou in. En met een groepje om wijnen, hoe we deze wijn nog een beetje op naar inrichten kennen. We zitten wel even met de bus, die komt direct langs. Nou, tijdens de werkzaamheden dan kan de bus natuurlijk hier net langs. En ja, er zijn wat vragen, moet de bus hier nog wel langs of moet er hier net langs? Maar dat geven we gewoon even in mei met de mensen en de rest in overleg. De bewoners van de Tjerkestrette hebben wel een idee hoe ze het hebben willen. Nou, dat er meer obstakels in de wijk komen, dus dat wil ik goed begin, dacht ik. En de vrachtwagen, die moeten om. En dan komen die direct wel weg. Die moeten hier net maar los. Want als je een vrachtwagen los gaat, dan trilt het gewoon in het huis.